Martinus verbindt Hoogland. Wat een geweldige dag. Precies. Fantastisch. Vandaag met velen hier zijn, met muziek erbij. Het is droog. En dat we ook mogen vieren dat de toren gerestaureerd is. We kunnen ook vele jaren mee. Precies, Martinus verbindt Hoogland. Nou, ik denk dat we daar zeker in geslaagd zijn vandaag. Gezien het aantal mensen wat vandaag deze kerk bezocht heeft. Daar zijn we allemaal heel blij mee, denk ik. Ja, dankjewel voor iedereen die op welke manier dan ook een steentje hebben bijgedragen aan deze dag. Aan deze geloofsgemeenschap, aan de parochie, Moslimvrouw van Amersfoort, geloofsgemeenschap Sint Martinus. En bijzonder aan de restauratie van deze kerktoren. En de klokken lopen weer mooi op tijd, ze zien er schitterend uit, vooral in de zon. Dankjewel.